Goedemorgen dames en heren, mijn naam is Abdurrahim Gheni. Ik ben nu ingangspunt van de Tweede Kamer. Sinds 23 mei 2017 heb ik geen contact meer gehad met mijn 19 familieleden in Oost-Turkestan. Zo heet de Xinjiang-provincie van China, welke 1949 is ingenomen door de China. Ondertussen werd ik zelf Nederlands burger en heb ik via meerdere manieren geprobeerd contact te hebben en ben zelf vaak die diplomatieke weg ingegaan. Bijvoorbeeld via de Nederlandse ministerie van Buitenlandse Zaken. Zij heeft met de Chinese consulaat in Den Haag contact opgenomen. Het Chinese consulaat vroeg mij om de contactdata van mijn familie, die ik via onze ministerie van de Buitenlandse Zaken naar de Chinese consulaat al heb gestuurd. Tot nu toe heb ik daar nog geen reactie over gehad. Sinds 2 jaar ben ik op zoveel in de Amsterdam Damplein, Tweede Kamer, de Chinese ambassade, het hoofdkantoor van de United Nations in Parijs aan het demonstreren geweest. En sta iedere weekend op de Damplein Amsterdam om mijn stem te laten horen aan de hele wereld. Ik als burger van Nederland vraag nu onze vertegenwoordiger uit de Tweede Kamer om hulp. U bent reeds ingelicht over de situatie in Oost-Turkestan, maar ik ben niet ingelicht over het welzijn van zoveel mijn familieleden als ook de miljoenen Oeigoeren die in de concentration camp vastzitten. Ik vraag om uw hulp hierin. En zoveel de druk op te voeren naar China om de informatie over mijn familieleden vrij te geven. En het doorvoeren van de consequentie voor de verantwoordelijkheid van de concentration camp door middelen van de Oost-Turkestan Magnitsakte. Bedankt voor de tijd.